Feest bij Zorgboerderij De Lor in Heide. Willy Boom was donderdag 12,5 jaar vrijwilliger en daarom werd er een vrijwilligersboom geplant. Als waardering voor alle vrijwilligers. Ja, de appelboom staat symbool voor een stukje dankbaarheid. En nou ja, het idee kwam een klein beetje voort uit Willy Boom, de vrijwilliger bij ons. En we dachten, nou ja, om onze vrijwilligers in het zonnetje te zetten, hebben we hier de vrijwilligersboom. Een plek waar we altijd naartoe kunnen. Een plek als een stukje bedankje voor onze vrijwilligers. Toen ik in de VUT ging, had ik zoiets, ja, wat nou? Dus op een gegeven moment ben ik hier naartoe gefietst. Ik dacht, op de Heide, daar is volgens mij een zorgboerderij, maar ik kende hier ook helemaal niks. Dus ik ben hier naartoe gekomen en ik heb gezegd wie ik ben, waar ik van afkom en dat ik in de VUT ben, dat ik wel iets zou willen doen. En dat ik wel met de groep bekend ben. Nou ja, dan gaan we dat proberen. En die enkele weken proberen, dat was heel snel geregeld. En dat is dan nu 12,5 jaar. Dit is heel bijzonder dat wij hier vrijwilligers hebben die zich al zo lang willen inzetten voor ons. En weet je, met het vaste personeel lukt het om de dag rond te krijgen. Maar juist met behulp van die vrijwilligers kan je net dat beetje extra bieden. De kersen op de taart. Ik kom 3 halve dagen. En wat doen we? We hebben hier alles. Hè. We hebben een bloementuin, een pluktuin, een fruittuin. En we hebben binnenwerk. Zoals nu is het dan niet zo mooi, dus dan werken we binnen. We doen pallets, slopen, we doen van alles maken. Alles wat je hier ziet, omheining, alles wat je ook maar ziet, hebben wij allemaal gemaakt. Eigenlijk doen we heel veelzijdige dingen. De Lor werd in 2001 gestart door Jan en Sibyl Jansen en gedurende de week zijn er 22 hulpboeren actief. Ja, we zijn een zorgboerderij, een plek waar mensen met een verstandelijke beperking dagbesteding krijgen. Dus we proberen hier een mooie daginvulling te creëren voor de mensen. Samen met de mensen de tuin in, fruit plukken, oogsten, sap van maken, bloementuin. We doen van alles met hout. Eigenlijk allerlei boerderijactiviteiten die we samen met de doelgroep als het ware onderhouden. Samen zorgen we dat de boerderij er mooi bij ligt. Nou, we hebben een hartstikke mooi team. Op dit moment zijn we wel op zoek naar een vrijwillige chauffeur. Iemand die eens in de week een rit wil rijden van 1,5 uur. Dus daar hebben we een vacature voor online staan. Dus als jij 25 jaar hier als vrijwilliger bent, dan hangen de appels eraan? Ja, ik weet niet of ik die 25 haal, maar voorlopig stoppen we nog niet. Ik hoop dat ik die boom nog heel groot zie worden.